Ik kreeg gewoon steeds meer het gevoel dat ik het zelf moest gaan doen. Eigenlijk het eerste wat me even opviel, ben jij recentelijk op reis geweest? Ja. Was dat een lange reis of een korte reis? Verre reis. Een verre reis. Nee, ik ben, even kijken hoor, in augustus naar Shanghai gegaan. Daar heb ik een In a Cabin With sessie gedaan met Benjamin Herman en Jelte Heringa. En dat betekende eigenlijk gewoon in het bloedhete Shanghai, want het was echt 30 graden en dan vochtigheidsgraad 100 plus. En in een airconditioned ruimte zitten, 7 dagen lang of 8 dagen. En hebben daar een soort album weten te produceren, zeg maar. Heeft dat veel invloed op jou, waar je op dat moment bent? Hoe dat muzikaal, heeft dat zo'n uitwerking op jou? Of kun je je daarvoor isoleren een beetje? Nou, bij de cd, zeg maar, mijn cd, ja. Die is in Stockholm opgenomen. En dat was toen ook heel warm daar. En toen, maar elke keer als ik dan van mijn appartementje naar de studio fietste, want ik had een fiets geleend. Dan, als ik dan op tijd op was gestaan, wat niet heel vaak... Was, maar als ik dat dan deed, dan kon ik nog even in een meertje zwemmen. Dat was toch wel echt een hele fijne bijkomstigheid van Zweden. Ja, want Zweden heeft wel een soort rustige vibe, zeg maar. Is dat iets wat je hier in Nederland ook vindt, waar je misschien het merendeel van je tijd wel werkt? Nou, in Amsterdam niet per se. Maar ik ben ook wel bewust met schrijven. Toen ik echt alle puntjes op de i moest zetten, toen ben ik naar, moet ik het goed zeggen, Wilhelmina-oord gegaan. Zo. Bijna doodervaring van iemand. Wilhelmina-oord. Daar had ik een huisje gehuurd. En toen ben ik daar een beetje een einzelgangeren gaan zitten. En dat was wel even goed om even afstand te doen van alle magnetische impulsen die je normaal gesproken had te krijgen. Want wat gebeurt er dan als je inderdaad, je komt daar aan en je doet de deur open? Of kun je een beetje beschrijven wat er dan langzaamaan met je gebeurt als je in zo'n setting zit? Een soort van rust of zo, die, ja, is logisch. Ja. het is rustiger. Terwijl met schrijven is het weer anders, ander proces, want dan wil je eigenlijk zoveel mogelijk impulsen krijgen van buitenaf om gewoon inspiratie te doen. En je merkt dan, als je het echt moet gaan uitwerken, moet je wel even je kop erbij houden en echt voor een computerscherm gaan zitten. Want is dat soort teksten schrijven of ook muzikale ideetjes die je dan uitwerkt daar? Ja, allebei, zeg maar. Want tot hoever kun je een beetje zeggen, is er een soort punt, zeg maar, vanuit de hectiek hier in Amsterdam, tot waar je ongeveer geraakt, zeg maar? Zijn de nummers dan voor jouw gevoel al bijna af of moet er al nog vrij veel gebeuren, zeg maar, waardoor je... Nou, sommige nummers die ontstaan gewoon en dat is het. En soms dan moet je er juist nog meer aan zitten en het verschilt heel erg per nummer. Want als voor jou, ik las in eerdere interviews dat je het gevoel bij Room 11 dat het een beetje doodgebloed was. In ieder geval de creatieve kant ervan en het te veel live spelen misschien. Ja. Hoe lang liep je in die tijd al rond met het idee van, ik ga langzaamaan toch eens denken aan mijn eigen plan verder te ontwikkelen? Nou, ik kreeg gewoon steeds meer het gevoel dat ik het zelf moest gaan doen. En op een gegeven moment, voor ons was eigenlijk een soort van creatief hoogtepunt in Carré te staan, uitverkocht Carré, en het was gewoon zo onwerkelijk allemaal en ook wat er allemaal gebeurd was tot die tijd. En ja, het was echt super gaaf en ik bedoel, ik kijk er echt met gewoon veel verwondering op terug. Maar toen was het gewoon een soort van het hoogtepunt bereikt voor ons. Ik weet ook niet precies hoe je dat uitlegt, maar dat was het. Hing dat al lang in de lucht voor jou? Of was het meer van, we moeten iets nieuws doen en we weten eigenlijk niet goed wat? Of kun je een beetje beschrijven? Nou, je doet dan zo'n tour en daarop volgend moet er dan weer eigenlijk gewoon, moet je weer nadenken over een nieuwe cd. En dat deed ik al, maar ik had gewoon het idee dat het anders moest. Dat ik nieuwe samenwerkingen aan wilde gaan en dat gewoon vrijer voelen, zeg maar.